nogmaals de Kleinkerkhoortse stadjaren 1898 uit Kerkhoor. Wollen Sie jetzt sagen, Rob? Ah, okay, ich will jetzt sagen. Du willst jetzt sagen. Ja. Leeflu, wir zijn bestiegen auf der Kleinkerkhoortse stadjaren anno 1890, weil komplett ist. Want ich kann ab und zu, habe ich ganze Medic ein paar Bierchen getrunken, ich wollte etwas Absicht kriegen. Ich habe even das Wort an mir Museum geschätzt, als je dan maar stadisch. Kleinkerkhoortse stadjaren, stel dich op. Pavens John. Present. Mark Charlier. Present. Commandant de Jaren is present. Leeflu, hij steekt daar de complete Kleinkerkhoortse stadjaren anno 1898 compleet voor u. En we gaan ook een dansbaan meegenomen. Ik wil even vragen of het dansbaan ook goed dansen. Het danspaar maakt u verder. Jawel. Johan, commandant pakken. Moeilijk, hè? Kies je los? Nee. Nou, kom maar even zingen. La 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 la. Ja, la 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 la. Dank je. Helemaal. Nummer 2 op de band. Ja, Leeflu, wat Zugabe. De Lunenschwese. Er hat die sehr, wir hat der Tanz mit der anpassen. Der John hat eine neue Hüfte. Ich habe eine neue Sprunggelenks, wie man da betont fährt.
Maar ja, tjee, gelukkig nog. Freud is bijzonders dat voor u hij dat we zien. En je bent er nu echt nog een toegabe wel te muren gegaan. Ja, en dan gaan we even officieel doen, hè. Toe! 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 Jongens, hop gaan beginnen. Allee dan. Band nummer 24. Gewaltig. Ja, we hebben gewoon met zo'n lustigje weer. Voor we hier even 3 man hele bühne opholen. Ja, sorry, moet even ertussendoor. Voor we de voorzitter van de vecht, Torsten Gerhardt, hier opholen. Torsten, kom hoog bitte. Michael Haas, ook bitte hier. En dan onze secretair, de Ruud Looyen. Ruud, kom maar op. Buitenmars. Torsten Freuder Jans ängstlich of we moeten dansen? Nee. Nee, hoeft net te dansen. Maar leef nu, bent u meent dat het zo jaren treffen u, dat dat zomaar tot stand kunt, dan moet ik u enttäuschen, vergeet het maar. En daarom hand voor deze 3 lui naar vuren gehaald, we hebben er even onze floor manager en ons Janse complete spazierband volledig. Want voor door Torsten als voorzitter van de Federatie Regionale Goudes werden we hier met het groot verdienstkruis in Jood, wat voor als klein kerkroodje stadjaar de anno 1898 maar zeer zelden uitgeven. Maar er snapt natuurlijk dat door corona is dat een jaar of 4 niet meer en daarom hand van nu door Torsten en Torsten, ja, kan je vinger jongen? Lukt het een beetje dan? Moet ik gewoon maar helpen of zo? Moet ik weer vertellen, oké. Oh, maar ik wil bier moelen. Sorry hoor. Ik moet gewoon bier moelen, anders moet ik je zingen, dat wel er niet. Dus we willen even kijken dat door Torsten... Kom mee jongen. Dit zie je leuren. Ja, oké. Torsten. Om 6 moesten we varen, hoor. Dat ligt er gaan. Vervangen aan met de oorkond. Want wenste het groot verdienstkruis in Jood Christ van de Kleinkerkse stadjaren. Dan huurt er een oorkond bij die ze geen kan ophangen. En voor ons extra het grootste gemaakt, damit ze niet op de wc past en dat ze echt op de jank of het hoed hebben moet hangen. Torsten, hier had ze schon was om auf te bewaren.
Ja, lief u, aan de hand van in de federatie hebben we ook een secretair. En hij is niet alleen een wonderbare secretair voor onze federatie, maar hij had het zelf ook kunnen zien en ik denk dat de Münstergarde dat volledig kan onderschrijven dat de organisatie van dit jaartreffen nooit zo goed heeft kunnen zien ohne de ondersteuning van de Ruud. Ruud komt naar voren en ik vond ook van ons het grootste verdienstkreuz in Jood, met natuurlijk ook voor dich een oorkonde erbij, zodat ze die heen kan ophangen. Ja, en dat ding daarvan, wat zit er Michael heen bij, hè? Maar dat zal ik u vertellen. Het geeft het Zimmeraad, geeft de carnavalsgezelschap Zonnenfunken. En dat is een verein van 300 nu in het dorp worden 305 wonen. En wat er allemaal voor zorgt dat de verein leven blijft, dat is het door Michael Haas. En daarom willen we ook door Michael hier met het grootste verdienstkreuz in Jood van de Kleinkerkse Stadjaren anno 1888. Hoe schön. Ja, leef nu en breng op ons op de 3 fris gedecoreerde, dreifachkräftig jaartreffen. Federatie Euregionale Jahres. En de Kleinkerkse Stadjaren anno 1898. Jut Büttermarsch voor ons fris gedecoreerde. Ja, dan willen we nu afsluiten met ons te excuseren dat we het programma zo lang opgehouden hebben als je bent. Dat onze optred normaal 2 minuten en 34 seconden duurt. Want voor u niet langer voor je genomen. Maar ik denk dat vanaf deze plaats een dankjewel aan de Münsterjarden die voor jammer jaar während het jaar de treffen zaten. Voor jullie dat niks jaar doen. Dat het absoluut op die plaats is. Brengen we ons op de Münstergarde dreifachkräftig. Münstergarde, Münstergelien en het jaartreffen opmars. En onderhand klinkt de grootste stadkade 1898 en ook Jerezor. Bedankt voor het